Rijen. Komt toch net om mij te vertellen dat het weer nooit komen mast, hè? Nee, komen? Nee man, we zijn aan het opnemen voor Link. Straf. Ikke. Dan kerst er hoort wat van je hier op squallen. Wees me trouwens de bezieker. 6. Bedroeft dit je trouwens lekker? Bedoel als dit? Die stonkerrommel. Nee, meer jenever. Ja, zit er net onder drank, maar ik hoop hè. Drank? Ik? Dat had Elske zeker verteld. Stank van drank in conciërgehok, hè? Meijer had grut gelijk. Meijer kleerlaaier. Gat, ik vind dat zo'n akelige vent, hè? Nou, als ik wel. Dat ze allemaal verantwoordelijk is van je toekomst. Nou. We bezieken erachter te komen hoe het squallen er in de toekomst uitzocht. In alle gevallen dus mijn computers en les op afstand. Het stomme is dat ik er van alles over ving, maar dat het hield dit weer oors jit. Brainbox, contentketen, e-learning. Al jaar vinden ze dat het oorsmaat in het onderwijs, maar hoe? Daar denken ze blijkbaar al jaar nogal verschillend over. Hoe ziet squallen er in de toekomst uit volgens mij? Nou, maar heel soort computers. Volle technische. Ja, maar volle digitale borden. Ik denk dat er wat meer mooie technologie hier wordt en zo. Ik denk dat het thuis zit en dan via de computer gewoon les krijgen. Nou, misschien zit je straks wel thuis achter de computer gewoon te werken. Dat is gewoon alles via de mail of zo thuis krijgt of zo, letters. En via internet, zien als het goed is en zo. En hier lees ik dat de leerlingen zelfs een soort dwaan hadden. Je moet wel motiveerd wezen, anders wordt het niet. Het onderwijs moet op een spannende wijze gebracht worden. Nou, dit is mij toch spannende informatie? Not. Ik heb het hier zo mee gehad. Anders gaan we toch even in het archief kijken of zo. Nou, nee, ga jij eerst maar joh. Ik red me hier wel even. Oké. Gezellig. En het stomste is die Meijer, die stond zelfs ik altijd. Ja, zo'n muffellucht, hè? Mottenbal, des jongt er nooit. Dan zal er vast krekt uit de kast wezen. Meijer wil om denken. Hij moet de bal uit mijn buurt halen. De koning! Mooi komen, dadelijk. Dit wordt nog een lange midi. Lange midje? Hoezo? Alle midjes willen lang, hè? Ik nog een grote moelen. Mooi komen of niet weer komen. Maar de oren die binnen al... En niet weer komen, dat had mijn varkar. En dat geldt net alleen voor die. Ik ben hem ze staan gewoon, jij wordt kwijt als Riek. Maar meneer Meijer, ze bedoel... Ik geloof net dat ik jou wat vregen hier. Hier is het laatste woord nog net zo. Jorre, er zijn 2 wichtige zaken waarom dit boekjes kreunen. Ik ga er vanuit, daar staat het begrip Maar het auto-ongemak wie net echt een ongemak. Ik ben zo slim Jorrit, ziek. ik ben zo slim ziek. Dat ik alleen maar pine Ik ga alleen maar pine en dat wordt net meer beter. Dit is mijn euthanasie. Dit is mijn euthanasie. Ik wil net als ik er ooit maar les snap, staat Jorrit. Dan moet je begrijpen dat ik het voor je maar al je... Je hebt alle je sadien houden. Ik vind me wij. Ik vind me wijvel. En de rest. Ik flank nog eens even. Om eens geen pine meer te houden. Rechts. Achter in dit boekje. Is al je papieren. Van mijn ziekte, horen persoonlijke zaken, maar ik een bak om via hem al jaren studies te doen. Dochter die voordeel is niet altijd op de leerrecht. En mocht het een verkering hebben, dan een laatste groet van die mem. Die mem die het zo verschrikkelijk van die houdt. Jongerijn kunnen volle meer. Dat is het idee. Dus moet het onbod oors worden. Zinwiddig binnen leerlingen volle sneller wies. Door televisie en internet. En weten ze gewoon meer als leerlingen 20 jaar verlien. Wij binnen de generatie Einstein. Wij binnen meer verhoren als het onderwijs. En wij gaan het onderwijs inhellen. De squallen rennen echt vet achter. Wij willen elektronisch kleren. Zodat net volle beter wezen. Hoe stemmen we naar squallen? Kan je gewoon een mooie computer meenemen. Heel mooi. Ik val hem weer op de computer. Op internet, Google of Wikipedia zo. Op internet weet ik een heel soort dingen uitlijn. Dit volle sneller dan zelf scrollen en zo. Je kunt beter fouten, verbeteringen. Ik vind het makkelijker, want ik schreeuw ook net altijd netjes. Ja. Er is wel minder les van alle leerlingen en van de drukke klas en zo. Dus ik kan je wel beter concentreren. Denk je hem net dat het dan onpersoonlijk wordt? Dat die een dikke chaos. Een leraar kan minder gauw ingrijpen. Ja, ze kan wel steen erop met het razen van die camera dan, maar ze kan verder helemaal niks doen. Ja, en het is een goede band, want soms kun je nog wel leuk praten en gewoon door de les, maar dan wordt het al even strikte regels en zo.
Dit is eigenlijk heel onpersoonlijk. Ja, eigenlijk wel. Het is wel een stukje verantwoordelijkheid dat je nou krijgt. Maar dan kan je je wel omhouden, denk ik. Nee. En nou is daar weer nacht op werk. Want zo doet het daar. Het hele spelplein. En via de fietsen hakken net als krabben. Dus Meijer nou uit, maar Marije maar eigenlijk net uit. Ophouden met die flauwe grappen. En sinds de concessie de Dijkstraat dat hij de boel hier achter aansluit. Jij de mooi er net naar hoesta. Meijer net naar hoesta? Nou snap ik er niks meer van. Die hufter. Ik heb helemaal geen tijd om je te blowen. Net om die, hè? Ach, jou ook niet het. Hoe sluit ik toch gauw? Ik heb toch straf, Jaap toch net? Ik weet net. Komt wel goed. Wat doe ik wel vaker? Nou, dat is ik zo. Maar denk er goed om. Biersums je weer de hel zetten en de door goed op slot. Er zit al weer vol spul in de kost. Dom je kamer in het bakje. Oké. Dankjewel. Net te het werkje, hè? Ontmoet. Tot morgen. Is dit nou de stilte voor de storm? Nou, goed nice. Vertel op, Jarret. Laat eens net langer in spanning zitten. Pier, dit is voor Jarret net makkelijk, hè? Voor mij ook net. En als het al even niet is, dan is dat goed, hè, jong? Nee, hè? Ik kan er maar goed voor zitten. Ik ga slim nice en goed nice. Wat wil je met eerst jaren? Nou, het wordt het slimme nice eerst, maar dan hebben we dat ik maar gewoon. Jee, me gooit. Ja, nou wat nou? Hoe skokkend kan het wezen? De vrouw is al lang deer. Sorry, echt. Lekker lomp net. Ja, nou, de bedoeling net. Zijn we er klaar voor? Dat nog eerst het slimme nice, maar ik wil nog toch al. Men wie ziek. Slim ziek. Ziek? Hoe bedoel je het? Nou, ze wie ongeneeslijk ziek. En ze had het zelf met opzetcenten in die beermoor in. Sjouwen met boeken, wilt we alles online bereiken kunnen. Dat is echt niet meer van deze tijd. Een laptop of telefoon is eigenlijk genoeg. Via Bluetooth even het digitale boord uploaden, dat kan ommers al lang. Of gewoon een les krijgen via de webcam. Nee, het wordt heeg tijd dat het onderwijs maar zijn tijd maakt. Ouderwetse leraar lijkt me veel beter uitleggen, omdat die nog de oude manieren hebben. Ga je modern en ouderwets leraren op school? Ja, bijvoorbeeld wiskunde, door alles mijn elektrisch bord. Dat is een scrolboard. Hij is een speciaal pen. Die is aansluiten op een computer en dan kan ik daar gewoon op kleuren in zagen. En dat boord dat onthoudt alles waar straks krijgt. Nou, het is wat duidelijker dan gewoon op het gewone boord. Als het goed werkt, dan kun je het heel snel maar leren. En sneller. Je hoort me steeds zo uitpoetsen gaan, drukt op knop en het is veel verder. Hij kan denken en tekenen. En nou ja, zo krijgen wij beter uitleg. Het is gewoon wat iepener. En bij boeken dan is het altijd vast. Het is goed, je man. Zat het voor u eens dieren om u zijn prutte ellende te besparen? Die arme ziel. Laat een schat. Het is eigenlijk een soort van euthanasie. Nou, wat is dat goeie nice nou? Net zo geduldig. We hebben nog een soort leren. Hij moet in die nog een soort leren. Ja, mem had yield achteruit lijnen. Dat moet die broek om een studie te volgen. Hè? Oh, wat geweldig. Dat is nou typisch uw Sietske, hè?
Dat wie ik Hallie-spreuk, wist dat? Wist nooit te oud om te leren. Ja. Ze kunnen beter lesmateriaal verpakken in games. Dan wordt er tenminste enthousiast wat geleerd. Dan willen de leerlingen het juist leren. Anders zitten ze toch maar de hele tijd andere dingen te doen. Zijn het heel snel de neiging om MSN en zaken om te doen? Nou, dat denk ik wel. Ja. Ik vind het sowieso wel handig, want er zijn altijd meerdere die dezelfde vraag net snappen. En soms zijn leraren zelfs ik MSN, dus dan kies ik vregen. Hé, Marija, is het weer een strand? Ja, die verrekte Meijerwet. Wim kleren, dan kun je me helpen. Ja, nee, ik ben nog niet helemaal klaar. Nou, dan komen ze gauw mogelijk, oké? Oké. Hoi. Ja, hoi. Wat was daar nog veel meer dan? Ja, mijn koor of zo. Ik ben haar echt het helpen hier. Die straft er al geschuld weg. Smiegt. Maak het ook niet, het staat al geschuld. Ja, Geen probleem. Dus ja, nou ja, dan geef ik mijn kort geen film in. Zoals mijn film hier. Ja. Oh. Maar, oké. Oh. Ja, maar net hier op school. Nee, oké. Straks komt een leraar aan en... Ja, dan zit mijn rijen aan en dan vertelt ik me een linkploeg en dan kan me je zien. Dat is leuk. Ik heb wel ergens oors in de Ja. Of morgen. Waar? De kat, Duitsers, met mij dus. Dus ziet er niet maar een stuurtje van. Heute met mij. En dat Jorrit een vriendinnetje krijgt, dat moet die zelfs mooi gaan. Spietig, Elske. Ja, spietig. Ja, wel geweldig voor je natuurlijk. Ja, want ik en naast een stage in het buitenland. Live vanuit Afghanistan. Onze correspondente Saskia Dijkstra. Ik wil aan het stage in Duitsland. En als ik thuis kom, ook een studie Duits doen. Na schön, Deutsch. Ist das wohl etwas für Jorrit? Aber natürlich, Deutsch interessiert mich sehr. Maar was zo echt Duits studeren? Ah, super toll. Of is dat heen? Hey, waarom praat je nou ineens Fries tegen mij? Dan praat toch ik Duits tegen mij? Yeah, baby. You better learn to speak the Frisian language. Ja, is dat net wat voor mij? Een stuurtje Fries? Ja, dat dacht ik dus niet. Hey, als zou het een erfenis zijn, dan zou ik het nog niet doen. Jaloers. Oerkeustig. Valt niet mee, hè, dat Fries. Oh, jonkje, Thomas Azes even goed opletten. Dan kun je nog wat van mij opstekken. Doe je met je lokage je lokage Wommels. Ik ben lerares Fries keer op het Boogman in Wommels. En ik ging je leerlingen even Fries kan helemaal in snit. Dingeman krijgt Jukken. Dat is een titel van een heel mooi jeugdboek. Jongerenboek. En ik zou je hem graag vragen willen. Weet je hem wat het woord Jukken betekent? Nee, ik had eerst mijn hand omhoog. Ik. Nou, vertel. Maar we zijn tegen naar de tv, dat is niet eerlijk. De titel is dus Dingeman krijgt Jukken. Die jongen heet Dingeman en die krijgt vleugels. Krijgt die jongen echte Jukken, denk je? Of krijgt hij saberenjukken? Ik denk saberenjukken. Ik weet nog net wat het betekent, maar ik denk saberen. Is dat wat saberen betekent? Krijg af. Ik wil gewoon je vragen, hè? Bij het witte jukken. Waar denk je hem dan op? Red Bull. Nee. Een hele mooie. Maandverband? Dacht ik ook. Precies, dat dacht ik ook. Wat meer mijn gevoel, mijn jukken. Vrijheid? Vrijheid, ja. Ja. En kan je met dit vereerlijk? Ja, dat ken ik. Liefde. Krijg je yes. Vleugels van dan? Verliefd. Krijg je er ik jukken van? Nou, dat denk ik net. Misschien. Ga ik het nooit meemaken. Nee? Oh, ik had altijd vleugels bij ons hoor. Ja. Welke ons? Allebei. De opdracht die je hem straks maatje geeft is schreeuw een kwad verhaal. En broek deze fjouwer worden om een vers te vormen. Moet het in het Fries? Het is Friese les, wat denk je? Jongen, dan een jaar per volle mooi het bier verkoopt het Brecht en ik voor het binnen, maar wel al eerder op een pof. En ik nou eens een keer om die eer mijn sloepers die het nooit waarom betalen kennen, nou die zullen je nooit weer waarom. Die zit nog mooi in de Noordenkroeg te zoeken. Ja, dat had ik gelijk gewoon. Maar ja, dat we nog zo doen, hè? Ik in een skooltje achter de bar staan en vertelt op die manier waarom. Hoe liep het dat? Nou, maar dat is net zo'n gek idee. Hè? Maar dat ik dan weer aan de studie ging, is toch mooi eens invallen. Nou, zo. Studie? Zes weer wat leren. Ik zeg maar zo, oene, best nooit te oud om te leren. Ik heb me niet geen kweer, nee. Hier, dat zult hij leren. Zo, dat is raar. Waar had er dat hoeven te zijn? Dat binnen de woorden van uw Sietske.
Nou, het had te krijgen met het erfskip van Jorritje, man. Erfskip? Wat die ik bij de marine zit. Hé, die Els. Komt Jaap ik nou, maar die had je nou een mooie rekening hier in de steen. Dat komt nog wel. Hij zit nou bij de politie. Had er alweer een naaie baan? Oh, geweldig. Oh, mooi dat bij de politie. Had er me dan net waarom betalen ik en dan kijk het eerst naar de politie thuis. Dat is een goeie. Kroeghumor zeker. Hij zit bij de politie omdat ze denken dat er jildstijlen had. Ja, je moet die natuurlijk nog van alles waarom betalen. Dan best ik net een stoer beter, hè? Oh, jildsprutsen. Oh, Fanke. Wij praten even. Kom maar, was ik wat drinken? Nee, ik wil een Jaap. Ik wil er nou heen. Ik geef maar niet bij, wacht maar even. Ik maar een beetje pleinvaai en je hebt te beroerd om wat te dwaan. Maar je wil ik wel even helpen, kind. Ja, doei. Dat is straf. Wij net. Dan moesten we een beetje gedragen op squallen. Ik kan helemaal niks dienen. Ik zoek alleen nog maar... De politie. Marije de Koning? Ja, dat ben ik. Wat zou je mij komen naar het bureau? Bureau, wat dan? Het is een gildkistje stellen bij Duits kwallen en de veromvoering bij Duin Kluske. Doe normaal, het ken helemaal niet. Ja, dan mee komen naar het bureau, daar kun je verhaal doen. Verhaal? Ik weet helemaal niks van een jildkistje ouw. Is het een grap of zo? Je kunt kiezen of je gaat vrijwillig mee of je gaat nu in de boeien. Oh ja, zus. Meneer, dit is een misverstand. Dat is een Marije nooit won. Nee, het is wel een boef met een dief. Zit er ook al te leren aan mij? Nee, ik ben net bij. Maar wat is er gewoon voor erin? Ja, dat was het net. Dat is ook een leven bij hier in Friesland. Dat was het. Ik via het internet en via een website kan zo hier opdrachten uitvoeren. Dus het is wel een vrij zelfstandig werkje. Maar het is heel interactief. Want je kent mooie oorlocaties. Via It's Learning kennen zij haar en ik kan ze iets mailen of ze sturen het via de post op. In principe is het dezelfde manier van lesje aan. Maar ja, zo nou en dan merk ik wel dat er wel een vertraging in. En ze praten wel eens er ook in. Dus wel een beetje de rest in de les hebben en oren uitpraten litten. En goed luisteren maar ook horen. Nou, het grootste nadeel is natuurlijk wel krijg als die twee jongens daar die wat doen. Ja, die kan je net gelijk even op ingrijpen. Er zit er toch een hele afstand tussen. Wat is dit? Dit vraagt nog om spijlen. Interactief met elkaar kleren? Ja, zeker wel. Ja, je kan het interactief maken ook kleren. Nou, leuk. Is dat wel heel goed duidelijk verstingen met de jongens nog even wat zacht te zetten. Ja, maar zo horen onze echt niet, dus... Maar dat kan heel goed. Nou. Vind ik zeg dat het letter alles zagit? Nee, dat denk ik niet. Nee. En vooral leerkrachten wil ik graag dat de persoon daarmee wil ik graag hoe dat persoonlijke contact met de BNH. Ja, want wat is dan het verschil? Eén voor de klas of dit systeem? Toch één voor de klas. Hoe komt dat dan? Dat is dan echt directe interactie met de BNH-kindst. En dat is nou extra, maar dat is toch wel die afstand die ertussen zit. Die maakt het moeilijk. En wat denk je dat Ben leuker vinden? Samen of in een klasse? Het is natuurlijk wel fantastisch. Het is iets heel nice en het is modern. Ja, in het begin is het hartstikke leuk, maar het went ik wel. En dat hebben we nooit op de vliegskopje voor zitten. Ja. Dus alles went. Behalve vent. Nou ja, ik ben het Nee. Oh, tortelduifjes. Oh, nou houden ze op met tortelen. Oh, doe maar. Maakt ons niks uit. Waar zijn de vonkjes? De politie is krek geweest. Zijn Marije mij nou? Wat dan? Tuurlijk niet. Op school is een jildkistje Marije haar kluisje vond. En ze verdenken Marije dat ze die stijlen had. Serieus? Heeft zij dat geld meegenomen? Even normaal, man. Nou, weet ik veel. Dat zal Marije nooit doen. Echt net. Maar waar is ze nu dan? Op het politiebureau. Zullen we erheen? Nee. Ja. Ja, ik ben voor. Jongens, deze video maar zo. Hé. Hey. Wat is dat? Wat bedoel je? Doe eens terug. Waar rent hij bij de kluisjes? Dat is de directeur van onze school. Is dat meneer Meijer? Misbruik maken van macht kan jouw baan kosten. Misbruik maken van macht is wel het vuilste dat je kunt doen. Bepaald net grappig, als hij naar zijn rotstreek flikt. Dus dit is een zaak voor de politie. En daar kunnen we nou heel makkelijk verzorgen. En wij weten er alles van, hoe Soks viel. Maar wij hebben geleerd dat hij altijd een tweede kans mast.
Dit is wat wij doggen. U trekt alle aanklachten in en biedt openlijk uw excuus aan. En verjit net, uw heid is hartstikke populair bij de band op Squallen. Leerling, mijn problemen komen altijd bij de conciërge. Dus Samonk is net meer zo op Squallen. Dus een nieuwe baan. Als mentor, dat lijkt mij wel wat. En Meijer, mij Marije wil omtinken.